Het is een dreig seizoen nota voor Harkemasse boys. De oude 8 wedstrijden waren verlen en dus kan Henk Herder de punten goed broeken. Een verslag van Roelof de Vries. Het zit de Harkemasse boys dit seizoen nog net mooi. Benamelijk het aanmaatje van de kansen is wel een probleem. En als je dan niet nog eens te makkelijk de kansen voortjouwen, de goals voortjouwen, dan ga je het heel dreig. Dit is wel een mooie combinatie hè, tussen Oeberes Kokker en Jesse Renken. Die houdt ervoor. En dan stink je, hier is al de 1-0. Maar nee, Henny Bouwjes, ongelooflijk dat hij er uiteindelijk net in gaat. Want via de voet van de verdediger, hij skampt zelfs nog de kruising, gaat die bal uiteindelijk oer. Harkemasse boys knokt en vjocht het. Speelt het net geweldig, maar op basis van een soort wilskracht creëren ze toch wel wat mogelijkheden. Hier is ASWH, de nummer 2 van deze competitie ontnauwta, die eigenlijk misschien wel de eerste echte mogelijkheid van de wedstrijd de fot inkopt. Peter de Lange, een aardige spits van de ploeg uit Hendrik Ibo Ambacht. En zo is er dus bij de rest maar 1-0 voor. Tiende verharnings in dat wol. En dan ik nog dit. Zijn bal die er heel gelukkig te landen komt bij Peter de Lange. Ja, ze let in de verdediging net goed op. En hij zit er maar goed in. En dus al de tweede goal van Peter de Lange. En dan wordt het dus stoermoedrang voor de Harkemasse boys. Die beziek je alles op alles te zetten om waarom te komen in de wedstrijd. En daar is dan dat venijnige schot van Ezra Schrijver. Die hem via de lotte in de kruising jaagt. En daar toch in elk geval Harkemasse boys weer rondbrengt in de wedstrijd. En ze bezieken het hier. Ze zetten alles op alles om weer rond te komen en in elk geval een puntje eruit te slepen. Dit is de bal op de lotte. Maar een beetje geluk komt hij op de lotte. Maar ja, ik mag een beetje pech. Gaat hij op de lotte en dus net de goal. Goeie combinatie. De spits Robert Stelstra. Hij is net echt een linkspoot. En dus is dit schot net geweldig. En uiteindelijk toch nog de redding van Harkemasse boys. De corner die daaruit komt, dat smiet net al te volop. En je weet dat als je zelf in die eindfase van die wedstrijd zou wat de kansen creëren. Ik hield die wat meer druk zetten. Dat er ik rond te komt te lissen. F3. Dit is een invaller. Isoufi. Die er heel snel en heel rap van terug is. Hij liet het te scoren. Maar hij gaat er dan uiteindelijk correct net in. Daar had de Harkemasse boys dus wel een beetje geluk. En zo bleven ze knokken. En daar gaat hij er dan uiteindelijk toch in. Henny Bouwjes speelt zou een goede wedstrijd. En hij komt een lietse man. Boppen Elsie in de minuut en kopt dan de meer dan terug de liekmaker er uiteindelijk in. Een soort opluchting. Dit is mooi om te zien dat hij erin komt vleden en die bal er uiteindelijk in kopt. Goeie actie van Henny Bouwjes. En dan is daar de opluchting, de 2-2. Maar dan is er nog wel even te gingen. Waar zit er nog een 3-2 in, maar dan is dit het eerstvolgende moment. En dan kopt Peter de Lange de bal er sa in. 3-2 van ASWH. Peter de Lange, hij loopt je wol op de groen. Is ik flink blessure, maar hij maakt het hier vol een hattrick. En oh, Erik Jansema, keeper, Harkemasse boys. Hij zit zo geweldig te keeper nou en dan, maar hier zit hij er echt helemaal nijst. Peter de Lange gaat er maar een hattrick uiteindelijk van Fielta. Toch te volle last en hij maakt er vanaf. Maar Harkemasse boys verliest weer voor de 8e keer op riegen in de competitie. En dan toch nog applaus van het publiek.